Is iedereen er een beetje? Oh, echt wel. Hoort van Suzanne. Van het jaar des heren 1610 wordt er lastig gelegd aan Marijntje Adelsdochter Schoenmaker. De misdrijven, hekserarij en de tovenarij. Zij zou door het middel van het roer van een tang in het water een storm hebben bekeken, waardoor een schip in volle zee zou zijn vergaan. Wij hopen vandaag tot een uitspraak in deze zaak te komen. Hier kan als advocaat van Marijntje Adelsdochter Schoenmaker. Wat hebt u ter verdediging in te brengen? Uw woord graag. Dank u, eerwaardeschap. Deze vrouw, Marijntje Adelsdochter Schoenmaker, was ten tijde van de storm. We hebben het met onze eigen ogen gezien. Wat is een voorbeeld? Dat is niet echt te kunnen! Uitspraak. Dan zal ik nu de uitspraak komen. We hebben al geld aan de kerk gegeven. Dag Herman, jonge dame. Ik ga weer van het licht genieten. Fijn dag, Ben. Kijk nou, wat zijn dat voor zeden?